Ik denk dat we kunnen zeggen dat we vandaag een mijlpaal bereiken. We gaan starten met de bouw van 204 woningen hier in Terra Curra. Geen gewone woningen, maar sociale woningen. Want we hebben heel veel mensen hier op het eiland die zelf niet in staat zijn om voor huisvesting te zorgen. Die zijn afhankelijk van ons, van FKP, maar ook met hulp van de overheid. Want dit is ook een gezamenlijk project. Hier komen 204 woningen, daarvan 36 zullen gefinancierd worden door de overheid, door SOW met name. En de overige zullen wij financieren. Wij, dat is FKP. En wat betekent dat? Dat betekent dat wij dus vanuit onze eigen middelen investeren in deze woningen. En dat de toekomstige huren en hopelijk ook de toekomstige huuropbrengsten gebruikt zullen worden om weer opbrengsten te genereren. Waarmee we weer in de toekomst nieuwe woningen kunnen bouwen. En deze woningen zijn hard nodig. We hebben op dit moment, recentelijk onze wachtlijst geüpdate. We hebben 7300 mensen op de wachtlijst staan die een woning zoeken. En die afhankelijk zijn van de huursubsidie. Wij gaan hier dus 203 woningen bouwen. En wij hebben op dit moment nog 175 woningen ook leeg staan. Die wij dus gebouwd hebben in het verleden. Maar die niet bewoond zijn op dit moment. Omdat we geen mensen op de wachtlijst hebben die zonder huursubsidie die woning kunnen huren. Dus het is zaak dat FKP en land samen zoeken naar een oplossing. Zodat wij meer mensen die nu op de wachtlijst staan een woning kunnen geven. Overigens zijn wij niet alleen hier bezig, hier bij Terra Curra. We zijn ook volop bezig met op Wetji, hier aan het begin van de weg naar Westpunt. Daar komen niet alleen koopwoningen, maar daar komen ook huurwoningen. Dus begin volgend jaar dan gaan we daar ook 22 huurwoningen bouwen. Ook weer voor de sociale sector. Dat betekent dus, dat als ik al die woningen bij elkaar tel, 125 woningen die we al leeg hebben. Hier komen 204 woningen bij. En dan nog eens een keer 22 in Wetji. Dat we in totaal 365 woningen aan het bouwen zijn voor de mensen die nu op de wachtlijst staan. Helaas is dat nog steeds een druppel op de groeiende plaat. Want we hebben meer dan 7000 mensen op de wachtlijst staan. Maar we moeten ergens beginnen. En ik denk met de 100 die we komend jaar een woning kunnen bieden, denk ik dat we wel een goed presteren.